Hey Daan, Hey Noes, wat ben je aan het doen? ik ben een taart aan het maken en ik heb het heel erg druk. 5 minuutjes. Wat zou je maken voor mij als ik 10 jaar getrouwd zou zijn? Op een Franse manier of op een normale manier? Op een Franse manier. Op een Franse manier zou ik een megataart maken met veel te veel slagroom. En daarop een beetje snippers van Coco Loco. En een beetje chocoladeflocco. En aardbeien. En aardbeien. En superveel slagroom. Zoveel slagroom dat het bijna van die taart af. En wat zouden we als avondeten hebben? Spaghetti met een beetje Raketti? Parmezaanse kaas en als toetje racchetti. En een vleugje van de pamfletti met een beetje gehakt en een beetje kaas. En iets met kokosnoot? Dat kunnen we als ijsje eten. Oké. Hey Daan, ik dacht dat je zo terug had. Ja, klopt ook wel. Af en toe moet je ook een beetje lol hebben met je zusje. Nou, ik ga er weer vandoor. Succes! Ja. Racchetti, flekkie, een beetje Parmezaanse kaas met fletti.